In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het treurige bericht dat er opnieuw een dode is gevallen door een brand in een woning. De brandweer moest vanochtend vroeg naar de Sisalstraat in Mundo Novo. Daar aangekomen bleek dat de vlammen zich al ver hadden ontwikkeld. Zelfs de bomen in de tuin stonden al in brand. De brandweer heeft niet te minder alles aan proberen te doen om de brand te blussen. Toen ze eenmaal in het huis kwamen, troffen ze daar het lichaam aan van een man. Hij is overleden door de brand en dat is ook bevestigd door de politiearts die langs is gekomen. Nog maar een week geleden is iemand ook overleden door een brand. Dat gebeurde in Monte Carmelo. En in 2023 vielen er 7 dodelijke slachtoffers door branden. Politie arresteert overvaller. Dat is werk van de politie. Gisteren hebben ze een man opgepakt. Hij woonde in Suvisant en hij wordt ervan verdacht op 7 februari een overval te hebben gepleegd op de Esperanzaweg. Na de arrestatie van de man zijn er 2 huiszoekingen gedaan in de Caia Merida en de Caia Muizenberg. Daar is niets aangetroffen, maar de politie zegt wel zeker te weten dat ze nu een overvaller hebben opgepakt die misschien verantwoordelijk is voor meer zaken. Olievervuiling op de kusten van Bonaire. Dat heeft de overheid van Bonaire gisteravond bekendgemaakt. We hebben beelden van de verschillende olievervuiling. Die is aangetroffen in verschillende baaien en stranden. De olie is waarschijnlijk afkomstig van een eerder gekapseisd vaartuig in de wateren rond Trinidad en Tobago. De verontreiniging vormt volgens de overheid van Bonaire een ernstige bedreiging voor zowel mens als natuur op Bonaire, waaronder kwetsbare ecosystemen zoals mangroves, vissen en koraal. Op Curaçao heeft de kustwacht de situatie in de gaten gehouden. Afgelopen dagen is er veel gepatrouilleerd. Er zijn geen olievlekken aangetroffen die op onze kusten terecht kunnen komen. Aruba heeft al een code oranje afgekondigd. En dat betekent dat ze een heel draaiboek klaar hebben. Mocht het zover komen dat er daadwerkelijk ook olie op de stranden van Aruba komt. Schotten en Constantia voor de commissie. De enquêtecommissie van het Curaçaose parlement dat onderzoekt waarom het ziekenhuis zoveel duurder is uitgevallen, gaat vandaag verder, de tweede dag. En ze begonnen de dag met oud-minister-president Gerrit Schotten. Hij wordt ondervraagd en later op de dag ook Jacinta Constantia, voormalig minister van Gezondheid, en Reginaldo Doran. Hij was werkzaam bij de organisaties USONA en SONA, die beide toezicht hielden op de ontwikkeling van het ziekenhuis. U kunt de verhoren bekijken via de website van het parlement van Curaçao. En gisteren was dokter Pop Pinedo bij de ondervraging. Hij werd emotioneel bij die ondervraging. Pinedo werd onder meer gevraagd wat zijn rol was. Nou, hij is een van de initiatiefnemers, maar hij zei dat hij nu niks meer te zeggen had over de wijze waarop het gebouw uiteindelijk terecht is gekomen. Volgens hem is er in 2009 zijn er al plannen gemaakt. Als die toen uitgevoerd waren, had het gewoon in 2013 klaar kunnen zijn. Hij heeft uitgelegd waarom hij bij betrokken is. Hij vindt het nodig dat Curaçao een goed ziekenhuis krijgt. En hij vindt het erg treurig dat er nu zoveel geld aan besteed is aan het ziekenhuis. Maar het is belangrijk wel dat het eiland een goed ziekenhuis heeft. Toen het parlement vroeg aan professor Pinedo wat we kunnen leren van zo'n groot project, zei hij emotioneel dat hij dat niet wist. Hij benadrukt alleen dat hij stopte met het project, maar toen hij begon, toen had het veel eerder afgerond kunnen zijn. Dat is helaas niet gebeurd, aldus Pinedo. Dan Sylvania wil 2 miljoen terug van Bethesda. Dat gaat over een discussie tussen de minister van Gezondheid, Javier Sylvania, en Bethesda, de zorginstituut. Is in 2023 2 miljoen gulden gegeven aan Bethesda met een specifieke omschrijving waarvoor dat geld gebruikt mocht worden. Dat is volgens de minister wellicht niet gedaan. Hij wil in ieder geval van Bethesda weten dat als het niet aan die zaken is uitbesteed, dan moet het geld terug worden gestuurd. Bethesda reageert kort en zegt dat als de minister zegt dat we niet voldoen, dan is dat duidelijk. Wat wellicht betekent dat Bethesda daadwerkelijk 2 miljoen moet terugbetalen. Dan bijzondere vergadering FFK. Het is chaotisch binnen de Curaçaose voetbalvereniging.
Eerder deze week is besluit genomen om alle competities stil te leggen. Dat heeft te maken met een dispuut voor Juventud Fortuna. Die zegt dat ze hadden moeten promoveren. Dat is niet gebeurd. FFK is wel begonnen met de competitie. En nu is een lid van de directie uit de directie gestapt. Daardoor hebben ze niet meer een quorum om beslissingen te kunnen nemen. Niettemin, er moet natuurlijk uiteindelijk weer gevoetbald worden. En daarom zijn alle leden opgeroepen om woensdag om 7 uur bij FFK bijeen te komen om de laatste ontwikkelingen rond het voetbal op Curaçao te bespreken. We gaan even over naar een break en zijn zo bij u terug. Bom menina Heavy Max Concrete. De nos flete, nos tem pump truck, incluyendo botón mixer, mejor conocido como PUM. Es único na Curaçao. Por el año 2016, nós tínhamos a planta de bloque mais grande de Curaçao, Hess 1500. Com a planta aqui, nós podemos produzir todo tipo de bloque e clenco na diferente color e forma. We beginnen met Curaçao, want afgelopen weekend was de heropening van Museu Tula, het Tula Museum. Toch wel een van de mooiste musea van ons eiland. De heropening vond afgelopen weekend plaats en zoals bekend is het museum gevestigd in landhuis Kenipa. Dat heeft zelf een diepgaande geschiedenis uit de slaventijd. Bij de heropening werd een muurloos museum gepresenteerd waar verschillende kunstwerken worden tentoongesteld. Iedereen is uitgenodigd om een kijkje te komen nemen in het Tula Museum en de tentoonstelling te bekijken. Afgelopen weekend was er alvast een groot openingsevenement en daarvan ziet u de beelden nu. Tula Museum is een van de trekpleisters van Bandabau. Vorig jaar tijdens een bezoek van koning Willem-Alexander en prinses Maxima en prinses Amalia werd er ook een bezoek gebracht aan dit Tula Museum. En ik moet natuurlijk zeggen koningin Maxima. En over deze koningin Maxima hebben we trouwens iets later in de uitzending nog meer nieuws. Maar we beginnen met een interview we gaan verder met een interview met Hilbert Elskamp. Hij is van de Sociale Verzekeringsbank in Nederland. En die SVB Nederland gaat begin maart 2 bijeenkomsten organiseren waarin mensen terecht kunnen die in de toekomst pensioen gaan krijgen, die in Nederland hebben gewoond en daarover over die periode pensioen gaan krijgen, of mensen die al pensioenen ontvangen en daar wellicht vragen over hebben. Kijk naar het volgende interview met Hilbert Elskamp. Mensen die in Nederland het gaat om mensen die in Nederland gewoond hebben, Ja. daar gewerkt hebben en nu op Curaçao wonen. Kleine correctie, het is al voldoende om in Nederland gewoond te hebben. Gewoond hebben. Ja, dat is al voldoende. Dus eigenlijk heel veel mensen, want er zijn veel mensen op Curaçao die één of korte of langere tijd in Nederland hebben gewoond. Ja. Als je gestudeerd hebt, geldt het dan ook voor je? Onder bepaalde voorwaarden. En daarvoor moeten mensen Ja. echt langskomen. Ja. Het is maatwerk, het is iets wat echt heel erg individueel is. Dus ik kan niet zo een uitspraak doen van nou ja, dan Voor heb die je... geldt het wel en voor die geldt het niet? Nee, dan moeten we echt... de bedoeling is dus dat we eerst een kleine uitleg geven over die wetgeving. En het is in het papiaments. Daarna willen we het nog even een beetje verdiepen. Wat is van belang? Waar moet je op letten? En daarna willen we met die mensen in gesprek gaan. Oké. Zodat mensen hun eigen situatie kunnen aanbrengen. En dat wij met een aantal deskundigen een goed advies kunnen geven. Dus heb je in Nederland gewoond, woon je nu op Curaçao en vanaf welke leeftijd is het interessant om langs te komen? Ja, in principe is het gewoon interessant als je na je 17e in Nederland hebt gewoond. Dus ook voor mensen die nu nog lang niet in een, aan een pensioen denken? Nee, aan een Ik denk er helemaal nog niet Nee, aan. daar ben je veel te jong voor misschien. Maar in ieder geval, dus, ja, als je gewoon wil weten waar moet ik op rekenen later, ja, dan kom dan gewoon langs. Dus 6 en 7 maart vanaf 4:30 bij SVB op de Pater Eeuwensweg. En wilt u meer informatie, dan kunt u naar mijnsvb.nl of een deze dagen staat er meer informatie op de webpagina van SVB op Curaçao.
Dan gaan we naar koningin Máxima, want die is op bezoek in Colombia. En dat lijkt nu al een heel geslaagd bezoek. Ze heeft een paar dagen door Colombia gereisd, is er nu nog. En op het persbureau AFP gaf ze een uitleg in het Spaans over haar bezoek. Ook voor de Nederlandse media in het Nederlands. Ze heeft verschillende veldbezoeken gebracht in en rond Medellín. En dat doet ze omdat ze dit jaar al 15 jaar speciaal pleitbezorger is namens de Verenigde Naties. En zich meer en meer richt op de financiële gezondheid overal ter wereld. Ze wordt heel erg warm welkom geheten. Mensen zijn blij met haar komst. Ze heeft ook veel bezoeken die ze brengt. Onder meer heeft ze een bezoek gebracht aan Maria Victoria Vonegra, een gepensioneerde IT-medewerker die nu in een winkelcentrum net buiten Medellín een bijouterie runt. Het gaat dus echt ook om hele kleine ondernemers. Maar het is wel belangrijk dat volgens Máxima mensen proberen financieel afhankelijk te worden. Of in ieder geval financieel onafhankelijk te worden. Of in ieder geval proberen zaken te verkopen, iets op te zetten, iets voor zichzelf op te bouwen. Dat is belangrijk en om dat te benadrukken maakt ze dus deze rondreis door Colombia. Nou, dit was Access Journaal. Ik ben er morgen weer en ik hoop dat we dan net zoveel nieuws hebben als nu, want het was een drukke nieuwsdag. Ik hoop dat u ook morgen weer kijkt. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.